Molenaars Harry en Harry treffen de laatste voorbereidingen voor de Limburgse Molendag. Zondag kan je de Napoleonsmolen in Hamont-Achel van binnen en van buiten ontdekken. De Napoleonsmolen de molen is gebouwd in 1804. En als we op een romp gaan kijken, dan hebben we boven de 1804 het jaartal de letters AN en het Romeinse cijfer 12. Dat is an 12, jaar 12. En toen heeft Napoleon ook zijn code civil, of hetgeen wat wij nu kennen als de grondwet, op papier gezet. Hamont-Achel en Sint-Tauris-Lille hadden toen al het recht om een windmolen te hebben. Maar die was omgewaaid in 1800. En de Teuten hebben toen in 1804, toen die vrije handel ingevoerd is, hebben toen samengelegd om deze molen te bouwen. Want je kunt wel wind gaan nemen, maar je moet hem ook kunnen beheersen. Dat is de volgende stap. En een molen heeft dus wieken om die wind te vangen. Daar zit een as aan die volledig over de breedte van de molen gaat. En op die as zit een vangwiel. En na de wieken is dat vangwiel natuurlijk het belangrijkste wat er is. Dat vangwiel, dat is remwiel zou ik kunnen zeggen. Dat kun je van buitenaf bedienen met die touw. De Hamontse Napoleonsmolen is zondag gratis toegankelijk.